Hallo Serpentjes, ik ben Rick van Serpent Gameplay en welkom bij een nieuwe aflevering van Professor Layton en de Verloren Toekomst. Het is best wel kut dat deze game op een emulator is en ik de game nooit daadwerkelijk heb gekocht voor mijn DS, anders kan ik nu zo het hoesje zo in beeld doen. Wacht. Kut, ik ben mijn hoesjes kwijt. Dit is nog mijn koffer van Keulen, die staat al iets van 2 maanden op mijn kamer niks te doen. Aha! Kijk, als we nou gewoon binnenkort de 3DS capture card hebben, dan kan ik gewoon het hoesje laten zien. Erfenis van de Azeroth! Woe! Mario Kart 7! Pokémon Eye! Versleten net masker de wonderen! Wow! Nou, nu ga ik mijn tas opruimen. Ik kan deze intro er ook uitknippen, maar ik vind hem wel grappig omdat hij heel chaotisch is. Dus, waar was ik? Ik ben in 1 minuut door mijn hele camera heen gerend, heb een intro gedaan. Je ziet heel raar andere blauws op de achtergrond. Ik was weg achter... Maar fucking, wat is er met mijn filmset gebeurd? Fucking amateur YouTubers ook altijd op hun slaapkamers. Dat is geen filmset. Dit is geen slaapkamer. Dit is een art gallery. Oké, welkom bij een nieuwe aflevering van Professor Layton. Ik heb er zin in. Wie is dat meisje daar? Hallo Flora. Oh, de game praat al. Dat hoef ik het niet te doen. Daar ben ik dol op. Jullie hebben wel lef, zeg. Jullie laten me zomaar alleen. En gaan dan zelf op avontuur. Wat? Die stem? Ik snap het niet. Nou, Flora. Je weet best dat het niet onze bedoeling was. Dat is waar. Toen we het ene probleem onderzochten, kwam een andere urgente kwestie aan het licht. Zo. Een urgente kwestie? Wat dan? Wij hadden het ook niet kunnen weten, Flora. Eerlijk waar. Sommige Nederlandse stemacteurs is gewoon erger dan AIDS. Dat is gewoon waar. Daar zweer ik op. Echt? Het allemaal met de toetsenbord onder... Zo. Nee, wat? Verder met Layton. Natuurlijk. We zouden je nooit expres in de steek laten. Zouden je nooit in de steek laten, Flora. Waarom zouden we dat doen? Luke heeft gelijk. Excuses voor onze onoplettendheid. Nou, oké. Deze ene keer dan. Maar jullie kunnen we beter niet nog eens in de steek laten. Oh. Dat zien we dan alweer. Natuurlijk niet. Nou, we moeten gaan, doei. Ik zal je nooit meer in de steek laten. Oh, wacht, je moet gaan, doei. Ja, daar word je wel nieuwsgierig van, hè? Nee, niet echt. Daar ook van. Dat is een stoel, dat is een hoed. Een echte heer heeft altijd een extra hoed bij de hand. Echt waar? Is dat zo? Je had hem nog niet bij de hand. Hij lag op je kantoor. Je was net even gaan tijdreizen zonder je extra hoed, vriend. Je ziet vast ergens een geheime puzzel. Vreemd, ik weet zeker dat er een appel op deze tafel lag. Wauw, Easter egg cheats. Waar is die puzzel? Misschien het raam. Kom op, er is hier ergens een puzzel. Misschien moet ik op deze bitch drukken. Voor een tweede keer. Wat gebeurd is, is gebeurd. Het heeft geen zin om boos te blijven. Jullie zullen wel moe zijn van al dat rondrennen. Ik heb net een pot thee gezet. Ik zal even 2 kopjes halen. Heeft u Flora net een belofte gedaan? Ik geloof het wel, maar ik vrees dat ik deze belofte zou moeten breken. Doei! Dat is verschrikkelijk. Het is trouwens niet voor u om terug te komen op een belofte. Ik doe het niet graag, maar we kunnen Flora gewoonweg niet meenemen. Je weet hoe gevaarlijk ons huidige onderzoek is. Ik wil niet dat haar iets overkomt. Laten we nu maar snel onze zaken hier regelen, zodat we de inspecteur kunnen bezoeken. U zult wel gelijk hebben, professor. Oké, wat zoeken we hier precies? Er ligt hier ergens in mijn kantoor een notitieboekje waar een geel briefje uitsteekt. Kun je me helpen bezoeken? Tuurlijk, professor. Komt voor elkaar. Nou, super uitdagend. Waar de fuck ligt dat gele boekje? Misschien daar. Misschien daar. Misschien is dat het. Daar. Daar. Doos. Bleh. Uitleg. Woe, ik ben Professor Layton, ik weet dingen. Hey, mond, man. Oh, moest gaan we zijn bureau klikken. Uitdagend. Is dit een notitieboekje dat u bedoelde? Jazeker, dat is hem. Eens even kijken. Informatie over de explosie in het Instituut van Polydimensionaal Onderzoek. Heeft u dit notitieboekje zelf samengesteld, professor? Jazeker, stukje bij beetje. Helaas het grootste deel van de inhoud verwijderd. Inderdaad, de meeste pagina's zijn eruit gescheurd. Ik heb er lang niet meer in gekeken. Eens even zien. Gelukkig zijn de krantenknipsels nog intact. Hoe oud zijn deze krantenartikelen, professor? Ik leg het wel uit in de bus.
We moeten er snel vandoor, voordat Flora terugkomt. Fuck jou, Flora. Oh, Flora toch. Ik drink sugar-free energy drink. Ik vond het eerst niet te zuipen, alleen ik wil toch niet super... Ik wil zeg maar niet afvallen, alleen ik wil niet super dik worden. En toch kunnen genieten van een energy drankje, dus ja. Respecteer mijn keuzes. Tada! Ik dacht dat jullie wel honger zouden hebben, dus ik heb wat lekkere komkommerbrood. Oh nee, waar zijn ze nou? Doei! Check jullie later! Zijn er nog meer leuke dingen te doen hier? Mwah, we gaan weer weg. Later Flora, check je later mevrouw. Nou, het even heel gauw wegrennen dan. Even op mijn busbord klikken en dan gaan we heel snel naar Midland Road, denk ik. Of we moeten naar Scotland Yard. Bijna de verkeerde keuze gemaakt. Scotland Yard is waar de FBI van ja, Engeland zit. Professor, dat notitieboekje dat we bij uw kantoor hebben opgehaald. Welke explosie was u precies aan het onderzoeken? Het gebeurde allemaal een aantal jaar geleden, toen jij nog maar heel klein was. Dit is belangrijk! Twee wetenschappers veroorzaakten een explosie tijdens een laboratorisch onderzoek. De schade in het omringende gebied was niet te overzien. Dat is vast uitgebreid in het nieuws geweest. Dat zou je wel denken, nietwaar? Maar hoewel veel mensen in de explosie zijn omgekomen, is er maar weinig informatie over te vinden. Hoe kan dat? Daar probeer ik zelf nog steeds achter te komen. Maar zeg eens, Luke, waar denk je het eerst aan als je het over een explosie hebt? De explosie van Dr. Stangen's tijdmachine natuurlijk. Juist, en ik heb een sterk vermoeden dat deze twee incidenten met elkaar in verband staan. Waarom denkt u dat? Het is nog slechts een hypothese, dus ik kan er niet veel over zeggen. Hij is een echte wetenschapper, hè? Ja, ik weet het niet, joh. Dus ik ben er maar bezig. Oh, professor, dit is onze halte. Oh, waarom koop je nooit buskaartjes? Hier zijn we dan, Scotland Yard. Misschien is het wel de FBI van Schotland. Misschien is dat logischer. Pff, ik zeg ook maar wat. Het is in ieder geval, voor school moet je voor Engels altijd van die boekjes lezen. En de helft van de boekjes gaat over inspecteur nog eens bij Scotland Yard. En heeft de butler het gedaan. En jee, je krijgt een studiepunt. Op de middelbare bedoel ik dan, hè. Zit een jeuk in mijn neus. Oké, laten we zo snel mogelijk op zoek gaan naar de inspecteur. Nou. Oh, ik klik de poging weg. Hé, is dat Big Ben? Hallo, Ben. Niets ademt zo'n typische Londense sfeer als de Big Ben. Nou, dat bepaal ik zelf wel. Kijk, een moskee. Ga je wat grappig is? Weet je, moskeeën staan best wel over de hele wereld heen, dus... Niet een bepaalde vorm van humor in van, ik een moskee! Dus ja, sorry. Ik was het niet. Oeh, deze man ziet er echt uit als iemand die... totaal niet blij is met zijn leven, maar wel doet alsof. Respect, man, respect. Een beetje rondklikken van die cupmuntjes. Oeh, leuk, man. Nou, ik klik op je. Ik weet... Oké, je hebt een puzzel. Respect. Welcome by Scotland Yard, hoofdkwartier van de Londense politie. Hoe kan ik u van dienst zijn? We zijn hier voor waarom praat even Leighton ook opeens dat accent? Hij is wel ook Brits, Engels, dus eigenlijk zou ik dat de hele game al voor hem gedaan moeten hebben. We zijn hier voor inspecteur Chalmy. Kunt u ons laten weten dat we met hem willen spreken? De inspecteur heeft op dit moment helaas verschrikkelijk druk. Daarnaast heb ik strikte orders om elke bezoeker deze puzzel voor te leggen. Beetje raar politiewerk. Een linker locatie. Ah, shit. In de afgelopen jaren ging deze stad gebukt onder toenemende misdaad en een groeiende aantal ongevallen. Onderzoek wijst uit dat er gedurende het jaar één plek in deze stad is met gemiddeld een hoger percentage gewonden en sterfgevallen. Waar zou dat kunnen zijn? Omcirkel de naam van de locatie. Welke locatie heeft de meeste gewonden en sterfgevallen? Dit is echt zo'n inkoppertje. Zet hem even op pauze als je niet weet. Dit is toch het ziekenhuis? Als je gewond bent, ga je naar het ziekenhuis. Dus ja, als je gemiddeld... Hoeveel mensen in het ziekenhuis zijn er ziek en hoeveel mensen in de kerk zijn er ziek? Huh? Dus ja, mijn logica is echt het ziekenhuis. Ik denk dat ik weet hoe het zit. En ze hebben het over mensen die doodgaan. Niet mensen die al dood zijn, anders was het een begraafplaats. Snap je? You catch my drift? Mooi. Dood eenvoudig. Dat is niet grappig. Het is een hele leuke kindergame. Ah, allemaal doodgaan. De stad kent misschien heel wat gevaarlijke plekken, maar in het ziekenhuis verschijnen jaarlijks de meeste gewonden en zieken. Ja, ik heb toch weer jeuk aan mijn neus. Toch wel. Vanaf nu staat puzzel 050 een linker locatie in je puzzelregister. Dat is inderdaad het juiste antwoord. Goed werk, zoals gewoonlijk, professor Leighton. Zijn hoofd is erg raar gevormd. Zijn hoofd lijkt op een komkommer, of een aubergine, of een courgette. Oh, u kent de professor? Natuurlijk, ik ben een enorme fan. Welke puzzelliefhebber heeft nou niets van professor Leighton gehoord? Ik neem aan dat u die puzzel van zo net zelf heeft ontworpen.
Dat klopt, ja. Yeah. Ik krijg immers niet elke dag de kans om de enige echte wrestler in een puzzel voor te leggen. Ik zal de inspecteur laten weten dat hij erin komt. Zijn kantoor is de trap op. Dank u wel. Leighton is ook opeens weer lekker bris bezig, hoor. Wat is dat rode lampje? Oh, het is een inmuntje. Ik deed voor de grap mijn ogen dicht. Ik dacht, daar zit vast een inmuntje in. Enige fucking rode lampje in de game. Hey, kijk, het is meneer Chalmé. Of nee, Barton heet hij. Eerst muntjes zoeken, daarna pas andere bitch. Ik heb een muntje. Die muntjes die ik bijna nooit uitgeef. Heel soms, als ik heel verdrietig ben, dan snap ik een puzzel niet. En dan geef ik zo'n muntje uit. Een theepot. Is inspector Chalmé nu ook een echte heer? Ja, zo werkt het. Als je een theepot hebt, ben je automatisch een echte heer. Hey Chalmé, what up? Ah, niks beters dan een lekkere kop thee om de zenuwen te kalmeren. Goedendag, Barton. Goedendag, meneer. Barton, we zouden de inspecteur graag spreken, maar ik zie hem hier niet. Ik zie hem hier ook niet. Er is mij verteld dat hij hier in zijn kantoor zou zijn. Ja, hij was net hier, toen ging hij plotseling weg. Het gebeurde allemaal erg snel. En voor mij is zo'n plotselinge verdwijning een groot raadsel. Ah, daar heb je hem al. Barton, je mag toch niet hopen dat je een verkeerde informatie over mij hebt verspreid? Of, ik mag toch hopen dat je geen verkeerde informatie over mij hebt verspreid? Ik kan niet goed lezen als ik schreeuw. Deze man, heb ik al vaak gezegd, lijkt perfect op Adolf Hitler. Misschien moet ik een Duits accent geven. Ik vertel je toch net dat je naar beneden moest om die commissaris te spreken? Oh ja, dat heeft u inderdaad gezegd, meneer. Gebruik je oren eens, agent. Als je niet leert om te luisteren, kom je nooit ergens. Shit, dan kom je nooit ergens. Gegroet, inspecteur. Oh, ik heb je niet eens begroet. Hallo, Leighton. Wat een verrassing. Welkom in mijn nederige kantoor. Excuses voor het onverwachte bezoek, inspecteur. Ik hoorde dat u onderzoek leidt, dat u het onderzoek naar de vermiste premier leidt. Dat klopt. En omdat jij het bent, zal ik even heel eerlijk zijn. Ik snap er helemaal niks van. Tientallen getuigen, waaronder ikzelf, en geen enkele bruikbare aanwijzing. Aangezien jij er ook bij was, kan ik je net zo goed even uithoren. Ga zitten. Ik ben al ondervraagd op de dag van het ongeluk. Maar wellicht dat ons gesprek nieuwe theorieën aan het licht brengt. Ik moet nog vragen gaan beantwoorden en shit. Hij is wel lekker breed. Lekkere brede schouders. We hebben al vastgesteld dat jij ter plekke was ten tijde van de explosie. Dat klopt. Dan geloof je waarschijnlijk, net als ik, dat niemand die klap had kunnen overleven. De oplichter Stangen niet, zijn personeel niet, en ik zeg het niet graag, maar zelfs de premier niet. Waar ik nog het meest van versteld sta, is dat het lijkt alsof ze van de aardbodem zijn verdwenen. Hoe bedoelt u? Ik bedoel dat we het hele gebied hebben afgekampt en niks van de slachtoffers hebben gevonden. Geen lichamen, geen kleding en geen schoenen. Niet eens een horloge of een ring. Alles wat we hebben gevonden is 10 ton stroot dat ooit een tijdmachine was, maar geen mensen. Het waren 8, meneer. Huh? Zei je iets, Barton? Het waren 8, meneer. Er worden 8 mensen vermist. Dat is waar ook. Volgens ooggetuigenverslag zijn 8 mensen van de locatie verdwenen. Die groep bestaat uit Stangun, een aantal van zijn assistenten en de premier. Maar hoe kunnen 8 mensen zomaar spoorloos verdwijnen? Het lijkt wel een goocheltruc. Dit is ook een goocheltruc. Ik zei niks. Ik ben jullie lekker aan het warm maken voor de plottwisten en de draden. Zo, een beetje zo. Weet niet wat ik aan het doen ben. Geen zorgen, inspecteur. Ik durf te wedden dat de premier nog in leven is. Ah, de kleine Luke. Wees eens een goede jongen en hou je stil, oké? De grote mensen zijn nu bezig met een serieus gesprek. Waarom ga je niet even met Barton in een lobby spelen als je je verveelt? Barton is zeg maar eigenlijk gewoon een baby. De baby van de inspecteur. Hij heeft een baby gehad, zelf opgevoed. Barton. Inspecteur, Luke zou wel eens gelijk kunnen hebben. Er bestaat een kans dat Bill Hawks nog in leven is. Wat? Nou, laat me niet langer in de spanning. Verklaar je nader, Leighton. Voordat ik dat doe, zal ik u eerst om een gunst moeten vragen. En wat mag dat dan wel niet zijn? Herinnert u zich nog de explosie die plaatsvond in het Instituut voor Polydimensionaal Onderzoek? Wat zei je daar? Het is van grootste belang dat ik alle dossiers over deze zaak onder ogen krijg. Dat klinkt alsof je iets op het spoor bent, Leighton. Wat ben je te weten gekomen? Op het moment nog niks, maar ik vermoed dat uw huidige zaak in verband staat met deze oude zaak. Ik zou je wel willen helpen met de dossiers, maar de dossiers zitten achter slot en grendel. Bijna niemand kan erbij. Zelfs een hoge ambtenaar als ik mag ze niet zomaar inzien. Juist. Ik had gehoopt dat iemand van uw aanzien genoeg invloed zou hebben om de dossiers te bemachtigen. Maar blijkbaar had ik het mis. Mijn excuses, ik wilde niet om het mogelijke vragen. Wacht even, Leighton. Ik denk dat ik je wel toegang kan verschaffen tot de dossiers. Prachtig. Daar zou ik u heel dankbaar voor zijn.
Maar voort wat hoort wat. Ik wil alles weten wat jij weet of denkt te weten over de huidige verblijfplaats van de premier. Maar natuurlijk. Als ik de dossiers heb ingezien en mijn theorieën bevestigd, vertel ik u alles wat ik weet. Barton, ga naar het archief en zoek de oude dossiers. Zeg ze maar dat ik je heb gestuurd. Ja, meneer. Die dossiers mogen het archief niet verlaten, maar je kunt ze daar lezen. Als je voorbij de lobby naar beneden gaat, kom je in de kelder. Dank u wel, inspecteur. Nou, dat was dat. Ik ga even kijken of ik heel snel rond kan klikken voor een puzzel. Allemaal hintmuntjes en al die andere bullshit. Geen puzzels voor jullie, kijkers. Het spijt me verschrikkelijk. Met heel veel wild klikken heb ik wel een extra hintmuntje erbij. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Volgende aflevering meer. Professor Layton en de verloren toekomst. Waar we dingen gaan... De toekomst. En, oh nee, oplossen. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Tot de volgende aflevering. Doei!